Mat vuurwerk verbinden. Is het AZC op het Jereveen nou vol of net een goed idee? En komt er een nieuwe partij op links? De Frieske Wieken, my Roelof de Vries. Welkom vanuit de huiskamer van Friesland. En deze week binnen dit mijn gasten. Zij ziet al hier in de Tweede Kamer van de PvdA. Wat in 2009 kiezen, jawel, als de groenste politicus van het IR. Maar is het een keerwerking bij GroenLinks? Lut Jacobi, de volgende stelling. Ik wie daar wel de groenste politicus van het IR, maar ik ben eigenlijk helemaal net zo van de groene activisten. Ik ben zelfs Ja of nee? Ik wil een ja of nee zeggen. Wat streng. Ik ben Nou. net zo van de groene activisten. Ja, dat klopt wel. Oké. Hij stuurde ooit baristas aan bij een Starbucks in Utrecht, maar is nou de pain in the ass van Politiek Friesland. Omroep verslagjouwer Casper Slotboom. Casper, ik heb vannacht maar jou geslipt, maar ik ben nou op dit thuis als scherp als een mes. Dat werd voor 50 minuten. Oeh, zo. Hij zette zijn eerste stapjes bij de Schelling TV. Werkt nou bij Omroep Zilt en Omroep Friesland. En is het gezicht van Omroep Lennart Jan Geerts. Lennart, dat ik hier zit mij bij de Frieske Wieken, dat is ontnauwd het hoogtepunt in mijn carrière. Zeker. Zij werken Sontje hier is als juriste bij de Rochbank in Ljouwerts. Wie is stedelid en deputaire van de VVD. En is nou borgmeester van het Jereveen, Affine Fokkens. Ik van jou de volgende stelling. Wat ik juster mij maken ha in de rie, ha ik nog nooit jeder mij maken. Dat klopt. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Aroene Frieske Wieken. De directeur van het Fries Museum, Chris Callens, giet vot. Er binnen al een skofke financiële problemen en de moet reorganiseerd worden. Nevens de Rie van Tafersjoch is er vernijend leiderschap nodig in de drege tijden die er komen. Omwoners van de Vleembaas in Ljouwerts moeten naast een even flink op het tosken bieden. Van 1 maart af wordt er op de Vleembasis een grote oefening houden. Daarbij zal ons let in de jontijd vlein worden. Als je een uur of 10 wend bent om op bed te gaan, dat kan nou net. Als ben tussen zo'n en 8 op bed gaan, dat kan nou net. Een intercitytrein is juist ontkomen aan een grut ongeluk. Er lag een grut zwier blok op het spoor. Dat badde vlakbij het station de Jereveen I-stadion. Nooit dit blok op het spoor smieten is, wordt er toch een trein meesleept aan het volgende station op het Jereveen. Ja, er zijn echt nog meer dingen daar op het spoor gevonden. En ook voor een deel op tijd weggehaald door een oplettende machinist die eerder die avond passeerde. Daar hoorde een stoel en een tafel bij bijvoorbeeld, maar ook stenen die eerder op het spoor waren gelegd. Ja, daarom maar we toch even met jou beginnen. Burgemeester van het Jereveen, Affine Fokkens. Ja, wat wie de eerste reactie toen je dat jen, dat er betonblokken op het spoor lagen, op jouw spoor, zeg maar steeds op het Jereveen. Ja, nou, het is een beetje een primaire reactie misschien, maar ik dacht wel van ja, welke idioot bedenkt dit? Ja, dat was wel mijn primaire reactie een beetje. Want het oprecht ontzettend gevaarlijk is. Het had echt wel anders kunnen aflopen. Dat is gelukkig goed, Aroen. Ja, maar ik denk, wie dit zoiets bedenkt, waar werkelijk waar. Dat is. Helemaal een idee wie dat ding had of wat? Nee, nog absoluut niet. En kijkend naar het formaat ervan kun je haast niet denken dat het een eenmansactie is. Maar goed, kan natuurlijk een heel grut, sterk persoon wezen, dat weet ik allemaal niet. Maar nee, maar dit is natuurlijk echt niet oké. Dat je dit bedenkt dat dit, of nou qua jongensstreek is, of dat je echt willens en wetens denkt van nou, ik heb iets tegen ProRail of NS, zeg het maar. Maar alle varianten zijn natuurlijk alles behalve oké. Ja. Lut Jacobi, ik welkom aan tafel. De eerste keer in de Frieske Wieken. De eerste vraag is even, hoe is Smiley? En voor de ik mat doos is, want anders heb je mijn kopper gaan zijn. Dus ja, leef eerlijk wezen. Ja, Dus ik mat doe viel altijd wat fijner. Hoe het maar mee is? Ja, ik heb een trieste periode achter de regen, alsnog. Mijn partner, mijn leven Koos, is overleden. Ja. En dat betekent dat je een heel leven krijgt. Maar ik heb wel even vrienden, goede buren, al die aardige meisjes. Dat helpt heel erg. Ja. En ik ben ondertussen ook wel redelijk drokkie. Ja? Wat mooi. Ik ben voorzitter van Jopie Huisman Museum. Waar krijgt uitbreiding mijn makker. Daarvoor de helft van het museum nog op de strut. Nou ja, dat is ik altijd wat ingewikkeld bij verzekeringen toestand. Zo even goed kwam. Helmantel had er nou een hele mooie tentoonstelling. Samen met Jopie, Helmantel en Huisman. En juist gingen we de tweede Jopie Huisman lezing met Freek de Jonge. Ja, als voorzitter, we zijn maar lieds, hè. Voorzitter, directeur, bemoei zich. Ik wil met dit soort, even wat moet eigenlijk in ieder geval in de inhoud weer komen. Ja. En het was een zeer geslaagde, superleuke
Oeren, mijn Freek de Jonge. Mooi. Ja. Nou, fijn dat het... Ik doe trouwens nog Ik meer. Maar... is het fijn dat het goed gaat. Oh, moest toch... Ja? Nou, moest nog meer vertellen? Ja, dat wil even volledig wezen. Ik ben net alleen nog voorzitter van Joop Huusman Museum. Nee. Maar ik... Oké, nou, die hele LinkedIn-pagina? Nee. Foppenfonds zit ik in. Ja, Oh, Dus, ja, mooi voor voor die de- maar we wel even nemen nog. Ja, dat is echt top. En ik zit nog bij Teenskip, dat is Jongeren en Democratie. Ja, oké. Ongeacht welke partij. Ik wil beginnen met een nieuwe vraag. In plaats van dat we zeggen van wat wie jum nijs, hoe er komt de volle vraag. En misschien of dat ik leuk is, wat ik geen idee heb. We experimenteren hier gewoon op televisie. Als de oude week nou een cijfer jou is, wat voor cijfer jou dan deze week? Van deze traaie beelden? Nou ja, een cijfer. Nou, nee, gewoon in eigen wieken. Nou, ik ben vooral heel erg veel ik mee betrokken bij die roof van die gouden helm. Ja. De veiligheid van het museum tot hoe 4 keer gaan. Vind ik gewoon heel vals. Dan denk ik, god, ik kan meestal eindelijk eens een keer een object van 2500 jaar oud. En dan is ik gewoon voor een domme goudwaarde dit soort dingen eruit halen. Stop er maar. Dat is dan een Dat beetje... maakt me heel leuk. Wat voor cijfer het krijgt. Nou, het krijgt ontzien als het gaat om de aandacht. Oh. De volle? Nou, nee, dat is net de volle. Maar als je nice wat je passeerde, denk ik, ja, die museumdirecteur gaat voort, pruttelawaaien van de ESF. Ja, het is een gemiddeld hoeveelheidje nice. Kijk, een size voor mij. Oké. Casper, wat voor cijfer jou stoot, die wieken en waarom? Het is voor mij een beetje de wieken van de vernuivering. Dus ik jou het echt wel een 8 of een 9 of zo. Want nou ja, we hadden dus de reisgeerkomsten van het AZC Heerenveen hoor, dat wie al vernuiverend. Maar deze week had ik de directeur van Qbus van uw camera staan. Maar inderdaad, nou ja, een soort van speed, een soort van excuses. En ja, dat waar het weer oppakt in de steert en hoe grut het misgaat met Qbus. Dus ja, ik ga wel heel vaak op de bank zitten of met de microfoon in de hoorn staan van, goh. Oké. En daarom jou zou het dan 8, want het is een safvolle vernuwering. Ja, als journalist is dat toch nieuwsgierig, dan gebeurt er tenminste wat. Ah, snap ik. Hast je ook zo'n week al aan of wie het in en dat drama? Nou, dat net zozeer, maar dat wie wel. Ik zul er altijd Wat voor cijfer? Eerst even wat voor Wat voor cijfer? cijfer? Ik denk een zoon. Zoon? Ja, wie een gemiddelde weekend. Ik heb net het idee dat ik een heel soort dien heb. Hè. Dat sommige weekend is het heel soort nice in uw regio. Hè. Ik zit dan met name noordwesten van de provincie. Dan komt er een heel soort voorbij. Waardeiland. Ja, en nou wie het een beetje de rest van de provincie dat nice zich al spelen. Dus het voelt mij. Oké. Vind je focus wat zo'n Jo deze week van Sivrian? Ja, nou, ik wil graag altijd wel een beetje. Bij mij is altijd het glas half vol in plaats van half leeg. Dus daar wil ik al wel een beetje naar kijken. En, maar ik had een enerverende week op verschillende borden. Uiteraard inderdaad de vergadering van gisteravond, waarnaar werd gerefereerd. Maar het is eigenlijk als burgemeester, dat is ook het leuke van mijn vak. Het is eigenlijk geen enkele dag is hetzelfde. Dus je hebt verdrietige dingen, als mensen intern iets heel verdrietigs hebben. Maar ook feest, ons theater, Posthuis, heeft deze week de prijs gewonnen van het beste theater van wat betreft de kleine categorie. Nou, dat hebben we toch maar even in uw Heerenveen. Nou, dan ben ik Tigre Grutsk en denk ik, leuk. Ja, heel goed. Ja, mooi. Ja. Wat, en, dus dat cijfer stijgt dan, wat voor cijfer komen dan op jouw weekend? Een 8. Een 8, nou, waarom een hege cijfers. Ja. We beginnen naar het Nijs van Alroende Week. We zullen weer eventjes een aantal momenten en punten onsnijden. We beginnen even met een flinke bom. Die hapte moeder hoop van de week dropt het. Hij wil namelijk een nieuwe partij. Nou ja, je zit natuurlijk de Eminent Gries van de PvdA, Lutz Jacobi. Verbaast hij dit, Lutz, dit Nijs? Nou, ik dacht, toen ik het lees, welkom bij de club, dacht ik. Want, hoe zou dat? Nou, ik denk, hij zou het eigenlijk... Ja, Green Links en PvdA moet net meer samen verder gaan. Hij wie een van de... Zelfs hier in de studio in de Friskelijkheid hier zitten met hetzelfde verhaal. Ja. Toen ik 2 jaar alleen uit het bestuur stapte, omdat ik zei van ik vind het gewoon net een goede route. Nee, Lutz wil net gewerkje met Green Links. Nou, ik wil wel gewerkje, maar dat ging helemaal... Net fuseren. Ja, ik bedoel, de wetenschappelijke bureaus binnen bij elkaar. Litten elkaar geen gekke henkje nemen. De listen binnen al, er binnen nog een paar afdelingen die net samen in je lijsten willen. Nou ja, die we min of meer terzijde stelt. De norm is eigenlijk terugdenderen naar fusie. En de mooie fine, maar toen dacht ik, vanuit de fractie, wat is hier aan de hand? Hoe moet ik dit duiden? Want ik denk, jouw dikke naaier moment om met elkaar in gesprek te gaan over ik ben heel erg van de inhoud. De sociaal-democratie moet weer op de tafel. Ja, maar Lutz had eigenlijk qua Jelien al zijn van dit wil ik. Ja, toen was ik verguisd, dus misschien vinden mensen mij nou wel weer aardig, dat weet ik net. Althans, sommige mensen verguizen die dan jet bij het spel, denk ik. Maar twee Jelien hadden ze het al en nou zou het haptemoed en wat is het eerste wat Lutz dan denkt? Ik dacht, wat leuk. Maar toen dacht ik, wat meteen?
kan Is dit? hier aan de hand? Is dat ik antwoord op je? En ik weet het ook net, want degene die het weet, die weten het ook niet in dit heel ingewikkelde verhaal, denk ik. Het is wel apart, want ik kreeg juist eigenlijk 2 dagen na deze affaires in de pers, van de 2 voorzitters van GroenLinks en PvdA een uitgebreid nieuwsbrief hoe goed het proces al je ging en hoe dat het al je geweldig gaat. Dat ik denk, ik weet net wat hier aan de hand is. Maar wie net iets van een proefballon dan? Of staat het toch de kijk een beetje even dipping the toe in the water? Om het Als dat dan een proefballon is, dan is dat net heel slim. Want daarmee is een heleboel de mensen die wennen moesten, dan misschien gaan ze wel fuseren. Die stikken er ook van, stink je te kak of zo. Ja, maar aan de andere kant, een jong enthousiast Kamerlid die toch echt even zei van, we willen misschien wel wat nice beziekje. Je stekt ze jeugdige enthousiasme. Dat is, maar dat denk ik sinds dan. Het is heel erg belangrijk dat wij het het gaat net om de partij uiteindelijk, het gaat om de sociaaldemocratie. Ik vind dat sociaaldemocratische waarden, dat gaat over kennis, macht en inkomen op een zodanige manier verdelen in die samenleving dat de meesten, en er zijn nou een hele meesten verdrukt in die middengroepen. We hebben de autonomen aan de ene kant, die nergens wat maar met de mooiste is. Wij stonken drinken aan de andere kant. Daartussen zitten een hele mensen die het zwier hebben. En dan denk ik, daar loopt een hele protte voedsel voor goede sociaal-democratisch beleid. Als je dan jong bent en een Kamerlid, heb het daarover. En kom een mooi aantal 10 punten, een deltaplan voor Nederland om dit verder te brengen. En dat is een held. Nou is er het initiatief Rood Vooruit. Daar is Lutz eigenlijk initiatiefnemer van. Maar wat is dat dan correct? Nou, ik ben mede-initiatiefnemer. Rood Vooruit, die is maar dit sociale. Het is het verhaal als ik al min of meer kleer. Die komen, Monica Sie bijvoorbeeld, de directeur van het wetenschappelijk bureau, komt daar langs. Maar er zit ook echt de mensen die het, zeg maar, helemaal ingeburgerd binnenin hoe kan sociaaldemocratie we tot leven brengen. Want het vreegt in deze samenleving toch wel iets heel bijzonders. Ik denk dat wij een heel veel mensen binnen net meer solidair. Maar het is net een initiatief van een nieuwe partij. Het is in principe net een initiatief voor een nieuwe partij. Het is in principe het initiatief om een heel goed sociaal-democratisch verhaal deel te zetten. Ja, beter dan wat PvdA GroenLinks nou. Als men uiteindelijk uit de fusie de PvdA's opheffen, ja, dan weet ik net. Dan moet je misschien wel wat dwongen misschien om. Maar ik vind dat het minst belangrijk. Maar ik vind dat de sociaaldemocratie net een beetje oorstoffen. Want hoe het PvdA hing het soms ook wel een beetje het Oudkerk en het kabinet maar de VVD. Ja, maar ik denk dat bij alle partijen ze nog een oudstof worden moet. Maar het maakt het natuurlijk hoe die partijen hier te beginnen. Maar ik ben het zin die fusie. En waarom ben ik dat zin? Omdat dat maar daarmee samenwerking maar ik alle oorsoortig type tekenen voortsteert. En ik denk, het gaat om het verhaal, het gaat om van onderhouden, opbouwen. Daar ben ik sowieso altijd van West. En ben je dan ik zin een nieuwe partij? Ik ben nergens zin als er maar een heel goed sociaal-democratisch verhaal komt en daar weer leven in komt. Dat de meesten weer aanhangen. Maar gaat nog net 2 partijen dus maar helemaal reorganiseren of zodanig organiseren dat we straks bij fusie alleen maar ja ze moeten. Maar daarmee hebben de sociale democratie net dient. Nee. Dat is mijn principe. Maar ik wil niet belediging erin. Iedereen kan er verschillend toe denken. Maar ik denk dat wij meer aan inhoud hebben dan geneuzel door organisatie en partij. Ja, dat is nou wel gaande, want de hoop onder een nieuwe partij onder misschien wel de naam Verenigd Links of Samen Vooruit. Dat is al je lekker bezig. Ja, nou, maar daar is dus Verenigd Links, Samen Vooruit en daar zit nog Rood Vooruit. Snap je het nog, mevrouw Fokkers? Nou, ik ga me niet met de interne discussie van GroenLinks en PvdA wel lekker van jou als VVD. Dat nee hoor, nee. Toch? Nee, chaos op links. Sterker nog, als burgemeester, en dat weet u heel goed, daar staan we boven de partijen. Tuurlijk. Dus dat straal ik ook van alle kanten uit. Dus ik ga me niet bemoeien met andermans partijen. Nee. En voor mij heeft mijn eigen partij ook het al intern druk genoeg. Ja. Maar nou moet er dus volgens de hoop een nieuwe partij komen. Maar Timmermans dan eigenlijk die leader wezen, Lutz? Of? Nou, die vraag wordt gesteld. Ja. En dan denk ik, ja, dat gaat het wel. Dat is helemaal niet mijn stijl net. Van geen maar die goeie van West is het voor, hè? De inkomstenbelasting verlegen, de zaken als voor het onderwijs, meer lezen in achterstandswijken. Minder migranten punten naar Nederland. Werd ik verstaan. Dat ben die punten. Nee, maar dat is natuurlijk... nee, maar punten werd ik verstaan. Flauw, dat het PVD natuurlijk heel erg maar scoort. Maar ik vind dan net meteen weer hoe de macht. Maar als dan al zijn we van ja, Timmermans moet dus leider worden, dan denk ik, hou eens even. Is dat nou de eerste vraag waar we toe hebben? Dat zit ik een helpen de meeste meteen weer uit. Nou, hoe helpen wij ons longen vooruit? Dat vind ik de allerbelangrijkste. Sine Lutz vreeg iemand, ik jij dat al.
Nee. Nee? Ik ben graag aanjager. Als er een nieuwe partij komt, hoe lukt dan dat ik in mij dwaan willen, mij dragen willen? Als hij een sterk verhaal heeft, doe ik dat zeker aan mij. Ja, en ik als Lisloeker eventueel nog zo. Vind ik allemaal helemaal niet belangrijk op dit moment. Nee. Ik vind het heel Ja of erg. nee? Ik vind, dan zeg ik gewoon nee. Okay. Want dat houdt dan heel wat oren discussies voort. Snap ik. Ik vind het heel belangrijk dat wij echt toch een beroep op alle orenpartijen. Hoe helpen we ons loonvruit, jongens? Laten we even ophouden met dit soort gesodemieter. Ja. Nou ga je om 8 februari is die geerkomst. Ik vaar rood vooruit in Utrecht. Waar komen we daar eigenlijk op aan? Daar komen, nou ja, er was misschien wel wat. De Gerdy Verbeet zit daar bijvoorbeeld bij. En Kip Putters, die zit zeer betrokken. Ad Melkert, Hans Bekman, Lutje Kobi. Verjonging. Bert Otten. Dat je nog over het PvdA. Oh, nee. Er zit ik een hele groep jongeren bij. Ik ken de namen net. Dit gaat over bekende Nederlanders die tegen Carine Kromsen hebben. Dit hebben de jongeren nog net. Maar er zit een behoorlijke club jongeren bij. Van uit Deventer, Overijssel toch een hele grote groep. Amsterdam een aantal. Friesland. Ja. Van die Sander de Douwe, die hier buzinerie is. 25 merken. Ja, onderschat net. Dat is echt een club van onremeesken. Oké, dit is een fout frame van mij. Ja, ik vind het fijn als het vredig is, want ik kan het beeld bijstellen. Nee, maar dat is uw rol, ik. Ja. Maar stel nou dat het kabinet, misschien een hele rare gedachte van mij, dat klapt. Zo zou me kennen natuurlijk. Is links er dan eigenlijk klaar voor? Nee. Oh, dat is een treurige constatering. Nou, rugzak net. En waarom niet? Waarom is links niet klaar voor? Omdat, en dat vind ik gewoon jammer, al die partijen... Denk ik van ja, links is misschien ook nog niet eens meer een goede uitdrukking tegenwoordig. Maar die voor sociaal-democratische waarden behoren te staan. Daar zit geen eenheid in. Die zijn ook los van elkaar. De SP gaat zijn eigen route. Je kan wel zeggen van nou, zijn ze er voor zich klaar voor? Dan denk ik ja, misschien. Maar samen zijn ze zeker niet de meerderheid. Op dit moment is, als je zeg maar het links zou optellen, hebben ze iets van 45 zetels. Nou, in een kamer... 150 gaat dat niet opschieten. En er zit er tot op heden er geen ontwikkeling in om met elkaar een meer sociaal-democratisch programma te maken. En dat zou ik heel fijn vinden als dat wel zou gebeuren. Maar er is toch echt wel wat hoop, maar jonge talenten. Maar een Haptemoede Hoop of een Julian Bus of die Jut Greenslaan. En bij SP-show die Jimmy Dijk naar voren komen, daar wel mensen niet opvallen. Ik vind ze heel goed, maar tot op heden hebben we er nog net bij voor me gebracht. Nog net goed genoeg. Dat zij daar geen meerderheden maatje. Zij stond ik al hier op de lijst van de Tweede Kamer. Komt Abu Talib op ik trouwens naar Utrecht steun? 8 februari, komt hij erin? Hij vindt dus wel een groep waar hij zich wel bij thuis vindt. Hoe dat dan bezig in? Nou, Messias? Maar je net aan hoe leiders steken. Dat vind ik wel. Ik ga het eerst hebben over West-Thema. Ja, maar je maakt er toch wat. Je ziet een Tietlin, een politicoloog, een Amerikanist. Die zou op links maar eens wat populistischer worden. Zoek je, hè? Ja, liever niet. Vraag, nee. Stelling, maar... Nee, ik denk net dat je populistisch wezen moet in de zin van mooie verhalen horen we mensen achteraan rennen en dan nooit net weer mootje. Er moest in die zin populistisch werden, dus heel goed dat de mensen luisteren moest, of dat je naar de mensen tak in, dat ze weer vertrouwen in die krijgen. Maar dan moest het ik weer mootje. Oké. We beginnen oor aan oor onderwerp. Vuurwerk namelijk. Gemeenten en ziekenhuizen roepen opnieuw op om consumentenvuurwerk te verbieden. Fjouwer van het zien politieagenten had onjoen dat ze op artiestij netwerkje willen. Even een rondje hier rond tafel, even ter duiding. Bist voor of chin de verkoop van consumentenvuurwerk? Kasper? Chin. Chin, en dat? Nou, leidt erom of er dan een mooie show weer rondkomt. Als de gemeentes het initiatief nemen voor een mooie show, dan chin. Oké. Mevrouw Fokkers? Ja, daar ben ik het mee eens. Maar dan moet het moet een landelijk verbod gaan worden. En dat verbod moet dan zien op zowel inkoop als afsteken. Ik vind wel dat je inderdaad iets tegenover moet zetten. Dus niet alleen met het gevoel van, goh, we pakken weer wat af. Nee, inderdaad, we Lennart het ook zeggen, goh, wat kun je weer teruggeven? Maar dat betekent ook dat het bijdragen ook strafbaar zou moeten zijn. Want anders kun je het alsnog in Duitsland kopen bij wijze van. Dus alleen inkoop hier is onvoldoende. Dat maakt eigenlijk dat je misschien ook wel wat breder moet trekken dan alleen landelijk. Maar ik zeg er wel gelijk bij, handhaven wordt dan wel een ding. Dus boter bij de vis, als we dit met z'n allen willen. En willen ook dat het slaagt, moeten we ook zorgen dat men kan handhaven. En dat is nu onvoldoende. Dus Jacobi, voor of in de verkoop? Een verbod, hè? Nou, dat is nooit te volle knal tegen. Nee. Nou, ik ben erg...
ik vind siervuurwerk en kom ik uit de verhaal van Kabitschutten. Het is dus cultuur gebeuren. Mooie traditie. Laten we die traditie in ieder geval bewaren. Kabit vind ik een ander verhaal. Kabit is wel een andere discussie. Maar dan is dan het vuurwerk. Ja. Oh, dat is minder gevaarlijk? Ik kabit schieten, als het, dan moet je ook vergunning voor aanvragen. Dan gebeurt het wel degelijk door mensen die dat echt goed onder de knie hebben. Dat is echt een traditie. Dat vind ik in een andere chapiter dan de jeugd die gewoon iets kan kopen. Waarbij het verschil tussen een illegale en legaal haast dan eens meer weet. En stoppen maar die hele handgranaten en dat soort spul. Ja, de cobra's midden in de nacht. Cobra's, het zijn gewoon... Maar Luts, de vraag weer. Bist je voor of tegen de verkoop van consumentenvuurwerk? Ik maak het onderscheid bij siervuurwerk. Ja. En dan moet daar inderdaad iets sinuurs in. Als mensen het net mezelf als zitten, moet er iets moois komen. Dus? Maar ik denk, licht siervuurwerk zou voor mij wel mooi. Nee, maar het kabinet moet ik een besluit nemen. Ja, licht siervuurwerk. Chin? Nee, dan ben ik voor dat er licht siervuurwerk verkocht wordt. Ja, die categorie die het hele jaar gewoon is. Ja. Nou, laten we eerst even zien hoe men in de provincie erover denkt. En daarvoor sturen we nou wekelijks ons eigen Warner Wattena op aard. Even iermoeien. Wat vind je nou van vuurwerk? Nou, verbieden. Ik vind het helemaal prima, maakt mij niet echt uit. Wij schieten kabit. Ja? Voor de rest verder niks. Nou, wat mij betreft hoeft het niet meer. Ja, mooi. 100% verbieden. Oh, ik vind dat wel mooi. Vuurwerk vind ik mooi. En waarom? Voor de dierenwereld, voor alle schade die het toebrengt. En bijvoorbeeld 40% van de agenten die wil net meer werken in die zei. Ja, ik snap het wel op zich. Dit was voor een koegelen terwijl dat vuurwerk samen. Als het een beetje leuk is snel haren, dan kunnen we met wat een leuk feest van mij, toch? Je bent er ook klaar mee? Ik ben er zeker klaar mee. Ik vond het altijd wel leuk, maar er zijn zoveel ongelukken die ermee gebeuren. En het wordt ook veel gebruikt voor inbraken onder andere. 1 keer per jaar dus. Maar je heeft er zelf wel nog lol van gehad? Ja, natuurlijk. Ja. Maar ik gebruik het al jaren niet meer hoor, maar vroeger wel. Ja. Ik blijf het wel mooi. Ik blijf het wel een beetje soms bij horen bij bepaalde festiviteiten. Wij zijn zelf hondenliefhebbers. En elk jaar, we hebben op dit moment dan geen honden meer, maar elk jaar was het een drama. Nou ja, weet je, het is 1 keer in het jaar. En wat is dan een goede oplossing? Een goede oplossing, dan leuk vuurwerk met drones bijvoorbeeld. Nou, dat georganiseerde vuurwerkfeest. Ja. Dat bloos gewoon lekker knal. Zeker. Ja, nou is het zo dat de Europese weken er een initiatiefwet komt van GroenLinks, PvdA en bij de Partij voor de Dieren voor een landelijk verbod. Lennart, is dat een goed initiatief? Ja, nou ja, dat is echt wel onafhankelijk van of de handhaving er dan ook is, denk ik. We hebben op Skiel gegaan een dorp, dat is vuurwerkvrij. En mensen die houden zich er echt wel aan. En daar wordt echt net vuurwerk stutsen. En dan word ik mensen die komen uit het hele land daar altijd vieren mijn hoen en mijn orenbeesten die er net goed oer kennen. Dus daar werkt het. Maar dat is echt toch de minskip daar droegen. Hè? De meesten die denken al even van, nou ja, je jet het net, dus we doen het net. En dat werkt het wel. Maar ja, er binnen altijd meesten die het prachtig vinden. En je moet er dan wel uitkomen. Ja, is dat een idee voor het gemeente Heerenveen of alleen het Heerenveen zelf bijvoorbeeld? Dat nou? Nee, ik ben niet voor een lokaal verbod, want het werkt gewoon niet. Dat zie je. Er zijn nu her en der bepaalde gemeenten die dit wel hebben en dan zie je dat het gewoon niet werkt. Nee. Dus ik zou echt voor een landelijk verbod zijn. Nogmaals, wel iets er tegenover zetten. Want als je het gaat zeggen, siervuurwerk doen we wel, maar alle respect, ook daarvan zien we dat het gewoon richting politie wordt gegooid. En als wij constant ook als bestuurder zeggen, we staan achter onze politie, dan moeten we het ook eens een keer niet alleen bij woorden blijven, maar ook laten zien dat we het ook echt menen. En we zien dat het gewoon echt een probleem wordt. En dan denk ik, ja jongens, het wel een keer het schip een keer. Ja, ik wil de draai die het CDA maken hier, deze week of volgende week inderdaad. Ja, we kunnen net meer zeggen, we staan achter de politie als we dan zeggen van we binnen voor vuurwerk. Nou ja, Dirk Boswijk van het CDA inderdaad, Kamerlid, die zei er zijn partijen die het hele jaar opkomen voor de politie en hulpdiensten, maar 1 keer per jaar wegkijken. En dat verwiet is vooral rondom de VVD. Nou toevallig gek de VVD rond tafel hebben. Nou, ik zit hier als burgemeester van Heerenveen. Blijf me maar halen. Om te willen. Ja. Luts nog een mening? Nou, ik denk dat het onvermijdelijk is dat wij dat zowel een landelijk verbod komen moeten. En als ik zus naar hoe de politie, maar die geldt ik voor ambulance mensen, brandweer. Terug, uiteindelijk maar een lidse groep, hè.
de hele tijd... Ja, Lietse groep. Nou... Als ik zie ook, hè, maar ook het aantal gewonden. Gewoon 1200 gemiddeld per Kijk, maar als die je op horren 18 miljoen mensen zet, vind ik dat niet groot. Nou, maar als je ook ziet qua schade, wat we met z'n allen betalen. 187 eerlijk gezegd vind ik elk kind wat ogen verliest, vind ik er in te veel, eerlijk gezegd. Er waren 187, maar ik bedoel, met mensen die het gooien. Dat is niet een hele grote groep. Ben je in het leer voor? Voor. Een bak mayonaise. Ja, want elke week bepraten we dat nice van onze website, van onze app. En dan zullen we even een aantal onderwerpen terugnemen. Ben je hem al hier extra blij dat het NK Belsliedjaaien weer waarom komt? Het wat? Ga je dat wel eens vergeten, het NK Belsliedjaaien? Nee, sorry. Het is heel gemeen. Misschien het is nog eens. Het is wat nog eens een keer in uw eigen gemeentenaam. Maar vertellen ze wat. Ja, nou, Lutz, weet het dus? Ja, ik heb prijzen voor Utrecht. Dat is Belslied is mijn aardesleer. En Tialf dus? Ja, precies. En die... Tialf, oh ja. Ah, maar ik ben meer van Tialf. Ik ben team Tialf. Ja, precies. Dan... nog net meer mee aankomen dat we net Tialf zitten mooi. Nou, alles vloeibaar, hè? Te let. Ja. Het is mijn aardesleeën, maar mooie Friese hinders ervoor. En ze door ringstekken en al die mooie drafvormen. Prachtig. En aan het eind van de rit moet de burgemeester dan de prijs uittrekken. Oh, als ze het weet. Is het echt zo trouwens? Ik ben als Kamerlid uitnodigen. Oké, en wanneer is dit dan? 30 maart zal het even in het Nou, stadion. zal het een legenda zetten zo meteen. Nee, zonder gekheid. Maar ik vind het trouwens oprecht. En ik vind Tialf fantastisch. En ik ben dol op Friese hinders. Ja. Dus wat dat betreft, nou heb je al 2 geweldige ingrediënten. Dus dat moet vast goed komen. En je mag een rondje mee als je de prijs hebt uitgereikt. Nou, wat leuk, Lutz. Ja, leuk. Ben die dat sliepen kennen on Joens let. Voetbaltrainingen die heel tijd stil aan worden matten. Omwoners binnen benauwd voor de oerlest van een grote NAVO-oefening. Maar de naam Ramstein Flag. Die het eind maart organiseerde wordt op de Vleenbasis in Jouwets. Omwoners van de Vleenbasis matten tussen 31 maart en 11 april rekken houden met taststellen die het misschien wel ontjelve tol van Vleenen. Ja, Lutz, is het gewoon net heel asociaal om ontjelve tol met Vleenen? Nou ja, voor de NAVO-oefening is het wel nodig. Maar dit is ook al een hele lange discussie van hoeveel druk luistert op zijn gebied. En het geluid van de ISF is toch echt wel een stuk indringender. Zo. Ik al langer sprak van ja, kennen die die kan net meer geïsoleerd worden dan ze al binnen. Nee. En ik vind 14 dagen voor Ben minder sliep komen jongens jou wat om wel heel let. Dus misschien met de NAVO ik wel eens even zien oorsoortige gebieden. Nou, ik kom van hen uit Marsum en als ik daar maar mijn dochter in Marsum wie en die JSF vleun oer in plaats van die F-section, ja, janken. Aanmerkelijk verschil. Het is echt gruwelijk geloed. Ja. Maar ja, het is ook heel belangrijk, want ja, stel dat er oorlog komt. En, nee, oprecht. En ik ben het helemaal met Lutz eens. Ja. Ik weet je, vooropgesteld, 11 dagen lang, elke avond herrie is niet fijn. Laat ik het even vooropstellen. Maar goed, dit is een NAVO-oefening. Ze moeten ook in het donker oefenen. Dat maakt ook dat je er s'avonds toe moet. En ik denk wel in het kader van de weerbaarheid, dat we er wel serieus moeten gaan kijken. Dat we niet kunnen denken, ach nou ja, we hebben vrede en dat blijft zo. Nee, ze moeten het ergens oorskennen, maar ja, dat ben ik geen expert. Nou ja, snap ik wellicht. Ik ben burgemeester van Jereveen. Ja. Daarnet. We hebben al Tjalf. Nou ja, dat is ook een ongeherrie. Nee, maar dan moest er zijn wel NAVO-oefeningen die naar Noorwegen bijvoorbeeld uitwikken of naar hele lichtbevolkte gebieden in Spanje zou om speciaal te doen. Maar ja, ze moeten hier ook wel oefenen aan de zeekant, hè? Ja. Heb je een hoen of een kat in je film? 2 katten. 2 katten? 3 katten. 3 katten? Ja. 2 katten en een hoen. Hey. Ja joh. Lutz wat roer in. Oké. Wacht even, want ik ga hier de top 10 van de hoendenammen en kattenammen. Dus je moet het even een kattennamen rochtje. Even, hoe heet die 2 katten? Nou, ik durf bijna niet te zeggen. Hugo en Tommy. Ze zijn voornaam naar Hugo Bos en Tommy Hilfiger. Dat zegt iets over mijn kinderen, dit. Ja. Ik dacht Hugo de Jong. Ja. Ze zijn net in de top 10, helaas. Helaas. Die van nu zitten die Puck, Pumba en Jamie. Maar die hebben al jaren, hij en hem net betocht. Wie al staat toen ze kochten. Nee. De Puck, Pumba en Jamie. En Simba zit wel in de top 10. Nee, echt net. Nee. Die van die? Fien en Mies. Fien en Mies. En was de hoenek nog? Mies. Oh ja? Lea. Nee, helaas. Luna zit op 1 bij de... Ja, maar dat is hier Lea. Coco, Simba, Milo, Bella. Nee, al je net. Nee, helaas. Ik is ook een hoen Hessel, je die bijken en wit is daarbij. Waarom? Dat vind ik wel leuk. Lekker Friesk. Het is voor. De vraag uit Den Haag. Tak om weken hebben we hier in Den Haag het debat over de Wadden.
En een van de dingen die op de agenda staat, is de mogelijke nieuwe stroomkabels die terug het waterlijn worden maat naar de eilanden om daar de druk op het net aannemen te letten. En net elke keer is dat zelfs, blieft mij. De natuurorganisaties wijzen bij gelijks op het feit dat het de natuur schijnen kan. Maar ja, we willen aan de andere kant ook verdwarsmen en mensen die gebruik maken van elektriciteit. Jerdere afspraken zijn dat er geen nieuwe kabels komen zoen. Maar misschien kunnen we het net anders. Dat zorgt zelfs voor een dilemma. Wat vinden jou? Wat er vol of net? Nieuwe kabels door de Waterdzee. Ja, Lennart, ja, eerst twee vragen van jou. Hoe leeft dit op de waterlijn? En twee, waarom zit er een schaakboord? Dat vreeg ik weg al. Ja, nee. Nou, dan een antwoord op vragen. Zit die vast of zo? Je weet het. Nee, nou ja, het leeft wel. In die zin dat de eilanders hadden een stroom echt nodig. Hè. Ja. Er binnen plannen voor de nieuwe veerbootconcessies. Dat is ook na een week in Den Haag. Ben ik druk met Waandeno. En een van de punten daar is elektrisch varen. Maar ja, we hebben op het eiland net genoeg stroom om die boten op te laden daar. Dus dat is al een probleem. We hebben in de simmer van 2023 een blackout gehad. Dat het hele eiland zonder stroom. Hoe lang? Nou, een minuutje of 10 denk ik. Dus die wordt rap weer oplost. Maar in elk geval, je wilt net dat 3 dagen onhoudt. Nee. Dan is het gewoon net goed. En ik ken de natuurorganisatie wel begrijpen. Maar het is wel heel tijd vaker. Als je naar eilanden zegt, dan is het heel tijd... Ja, er wordt in Den Haag wat bepraat. Of een natuurorganisatie zei het. Maar ja, onze leefbruns, dat staat gewoon voorop. Hè. Wij moeten echt stroom hebben. Wij moeten echt maar met die endorsements. En als er nou al een blackout is... Dan werkt dat net. Dus we binnen wel beteren west over het deel zetten van 1 windmoen op Skilge. En daar zou dan genoeg stroom uitkomen kunnen voor het voorkomen van zo'n blackout. Oké. En dus, dat is een concreet plan? Nou ja, dat wie het of een nieuwe kabel. En het wie heel duidelijk zijn van, er komen geen nieuwe kabels bij. En nou is de discussie weer waarom. Dus ik denk dat een nieuwe kabel beter is. Maar ja... Als je zegt naar Dwarsmans, dan is misschien die windmoen weer beter. Ja, we gaan naar het laatste onderwerp van deze Frieske Wieken. Waar burgemeester van het Jerveen en de Volkert Jerk op tafel zitten. Want we hier nogal een bijzondere rietkeerkomst, juist op het Jerveen. De vraag wie je, en corrigeer me, Casper ook is er bij, corrigeer me als ik denk verkeerd is. Maar volgens mij ging het zo. De vraag wie je, waar maat een plak komen voor 270 asielziekers? De vraag wie je net zozeer of het te komen maat, maar waar? Want het college heel besletten dat het er komen mat. Het resultaat, na een lange... Nee, corrigeer me. Ja, wel ligt ook correctie. De Raad heeft bijna 2 jaar geleden aangegeven in beginsel open te staan voor opvang van AZC, van vluchtelingen, asielzoekers. Dat heeft toen vorig jaar geresulteerd in een eerste voorstel. En toen was het nog een samenwerking met de buurgemeente om bij Heerenveen West, wat zou moeten zeggen, daar te doen. Ja. Dat is toen door beide raden, zowel Frieske Marren als die van ons, is tegengestemd. En toen is een nieuwe opdracht gekomen en die luidde van, kom met een nieuw voorstel en ga kijken of het verdeeld kan worden over minimaal 2 locaties verspreid over de hele gemeente. Wat dat althans onderzoek of dat mogelijk is. Ja, okay. Dat is wat voor heeft geleverd. Als ik dat zie, dat de doelstelling is vol wol wie je van zowel de Rie en als de BMW onder als AZC komt litten, dan ga ik wel gelijk, toch? Ja, dat wel intenties, maar het is niet zozeer dat. Dat is wel op de raad besluit erbij voeren het uit. Dus wat gisteren voorlag is echt een uitvloeisel van de opdracht die wij hebben gekregen, het college heeft gekregen van de raad. Ja, maar goed, het komt er net, het AZC. Allereerst dat die juiste besluit uit de rierkomsten. Jouw lieden, die rierkomsten, juster dus ik vreeg me af, welk woord past er nou het beste bij die joen van juster? Is dat chaos, beskamsem of triest? Ja, ik snap deze en tegelijkertijd wil ik daar eigenlijk ook niet meegaan in dat frame. Maar wat ik zelf als kernwoord zou willen plukken is worsteling. Ik heb echt een raad gezien dat worstelde met van, we willen echt iets, want de intentie was er echt wel. Maar ze hebben elkaar even niet meer weten te vinden gisteren. En je was erbij. Is de worsteling dat zacht uitdrukt of bestoor ik meer van? Ik ben het er wel helemaal maar eens. Ja, dan gaat zelfs bizar neemt en dat weet ik wel wat. Want het winnen echt een tal partijen die misschien alle nozen dezelfde kant op hier. Maar op de details wat verschillen. En ze hier continu oerlis. En de zegt echt wel de hollebrekkens van, wat matten we hier normaal? Want we willen het wel, maar we willen het echt wel, precies. Het is die worsteling en dat heb ik echt wel bij ze gezien. En dat klinkt misschien een beetje theatraal, maar ik heb ook echt wel gezien dat het ook wel pijn doet bij sommigen. Van, hoe komt het nou dat we elkaar even niet vinden? Dus gaat dit nog opgelost worden? Nou, dat hoop ik, Lutz. Maar dat is aan de politiek, hè? En dat weet je ook. Hè?
Maar goed, het zou heel mooi zijn. Dus ik sluit niet uit, en die vraag heb ik eerder gekregen vandaag. Van, is het denkbaar dat ze elkaar bevinden? Nou ja, misschien. Hè. Ik bedoel, het is niet ondenkbaar, laat ik het zo stellen. Omdat ik echt wel heb gezien bij raadsleden dat ze zelf ook van balen dat het zo uitkomst heeft gekregen. Dat de verschillen maar klein of liets binnen. Nog even schetsen van het probleem, correct? Hè? Want Casper de Siester Strik, het gaat om 2 locaties. Skattewaard of Jervin Noord. Nou eerst even hoe Skattewaard. Waarom is daar eventueel wat mis mee? Wat is de kritiek daarop? Ja, ik hier om Skattewaard en Jervin Noord eens. En Skattewaard, de PvdA, FNP en SP hier in de sign, Jervin Noord, dat kind net. Daar luidt de volle druk, gaan we daar nog wel even op het tweede roer. Maar dus willen we alles in Skattewaard deel zetten. En de winnen partijen, CDA en GroenLinks. PvdA en GroenLinks binnen de net maar. Dat is goed nice voor jou, Luts. Die zijn ervan, ja, maar we hebben dus, maar als je alles zijn, we willen 2 AZC's, daar gaan we alle participatie mee in, hè, maar meestal sprutsen. Dan kunnen we nog net in de Chins Quatterwaard zeggen, hey, nou krijg je hem alles. Oké, dus bij Skattewaard, dat is ook een beetje het probleem bij Skattewaard, toch dat de omwenners dan hebben lusten binnen erbij. In principe Wolf waar een jochentje of 18 bent, en dus voor ongeveer de helft van de asielziekers, maar net voor alle. Oké, en wat is dan eventueel het probleem met de locatie bij Jervin Noord? Wat is daar het probleem bij zijn kinderen? Nou, bewenners hebben daar heel bot naar voren gebracht dat er een heel soort druk op de wieken lijdt. Er is een ziekenhuis, er is een GGZ-opvang, verslavingszorg, een heel soort squallen. Er is echt al een hele grote opvang van Oekraïners. En ze hebben zijn het wordt voor de weekend nou echt te volle. En dat had heel lang door voordat er echt een beetje oorkwam. En deze weekend en de vorige weekend kwam eigenlijk best wel oor bij Big Partij van de Arbeid van goh, je mat het wel wat mee, want die zwaar binnen wel echt heel heeg. Verraste deze kritiek jou eigenlijk, Fokkens? Kritiek? Ik heb het niet als kritiek ervaren. Sterker nog... Nou ja, het zijn argumenten van een locatie, ik het als aannemen. Ja. Nou ja, ik begreep het wel. Ik begreep ook echt wel de zorgen die de inwoners van Heerenveen Noord hebben. En ik snap ook heel goed dat de politiek daar vervolgens mee worstelt. En iedereen die weegt dat op zijn eigen merites. En, ik verbaas me erover, als ik even tussen mag. Ja, graag. Ik verbaas me erover, want bij Heerenveen Noord speelt al heel lang weer. Dus denk ik hier zo'n 8 lima het poortje. Ja. Weer al deze argumenten speel ik. En dan denk ik van ja, dat ze hebben gelijk. Feitelijk is dat ik zo. Dus ik denk van goh, waarom dan toch weer deze week in de picture? Dat verbaas ik me gewoon. Dat vond ik ook wel wat van uw vriend. Want inderdaad, er is een uitstel-oornaam dat er nou een onderzoek komt had in de week hier Jervin Noord van hoe zit het nou met de druk daar. En dat we zo'n immense verromming voor die mensen die daar uit die week kwamen. Dat ik toch van, maar is dit dan zo lang onder de radar bleuren of zo? Nee, ik verbaas me erover. Ja. Nou, weet je, dat is nou de vraag of dat er net zo is. Hè. Overigens is nog wel de vraag, wat doen we nou met die motie? Want die motie is geleerd aan een besluit, wat vervolgens niet is genomen. Dus dan is wel de vraag, ja, in hoeverre moeten wij nou een motie uitvoeren? Maar dat is nog even weer een andere discussie. Het gaat er uiteindelijk om, hè, maar dat is een politiek iets. En uiteindelijk gaat het erom, hoe ga je de mensen helpen die er wonen? Want dat is natuurlijk veel belangrijker. En het signaal is heel duidelijk afgegeven van een deel van de bevolking dat er heeft laten horen. Van jongens, de zorgen zijn nu groot. En dan moeten we naar gaan kijken van, goh, en wat kunnen we daaraan doen? En daar zijn een paar partijen die op basis daarvan hebben gezegd, dat maakt dat wij niet voor het voorstel kunnen stemmen zoals het er niet voor ligt. Diezelfde partijen hebben ook gezegd dat ze wel van mening zijn dat het wel het college dat heeft gedaan wat van ze is gevraagd. Ja, wat ik haast wel schande vind is dan van, er wie een heel soort kritiek, maar dan zie je er echt inwoners die het echt nooit de tiertje in zijn van, goh, die kant is voor u opkwamen of die kant is voor u opkwamen. En dat dan al die partijen die dus inderdaad echt harken hebben naar inwoners dus, dat gevoel heerst er wel wat. Dat is dan lang omdat bij een asieldiscussie echt eens een keer dat het zo is. En dan vervolgens komen ze er maar net uit. Wil ze wie zo'n kans om mijn partijen die voor een AZC binnen, die weten dat er heel dreig draagvlak is, wel wat te realiseren. Ja, klopt. Maar ik wil ook wel weer gelijk bij zeggen, die partijen die wel vast hebben gehouden aan Heerenveen Noord, daarvoor kun je niet zeggen dat ze niet hebben geluisterd. Hè? Als die nu, dat zou binnen. Nee, maar dat voor wie voor squatter wordt wel echt van, nou ja, zouden we naar u harken van, we kunnen net samen nou beginnen met al die asielziekers bij u. Ja, en dat is natuurlijk ook, en dat is ook de reden geweest dat de wethouder Roosema namens het college heeft gezegd, om die reden kunnen wij haast niet anders dan het amendement ontraden. Want anders zou je in één keer zomaar alles naar Skattewoord gaan doen, zonder dat op die manier erop gesproken is met de inwoners. En dat kan ook niet. Ja. Maar de conclusie is nou, het komt een net. Viel het dan als een nederlaag? Nee, het voelt niet als een nederlaag. En ik vind dat het college voelt niet als een nederlaag. En de raad moet het ook niet zo voelen.
Dus dat zou ik echt oprecht voor iedereen jammer vinden. Wat ik alleen wel hoop, want ik heb die pijn echt wel een beetje gezien bij sommigen gisteren. Van jongens, hoe kan het nou dat we elkaar nu even niet vinden op dit dossier? Ja. En AZC, overigens AZC, daar ook al een beetje vanaf, want eigenlijk zijn het asielzoekerswoningen. AZC met al gauw het beeld van Terapel voor zich. En dat was het absoluut niet. Hè? Nee. Het gaat allemaal al om 35 woningen, Ja. verdeeld over 2 wijken. Hè? Dan zou het pak een beetje 17 of 18 woningen zijn. Dat is wat anders dan een AZC zoals je het Terapel voor. Maar ik vreeg me dan wel, er had een onderzoek West, dat had een dikke poeder maar yield kosten. Waarom is op een bepaald moment net naar Boppen kwam van Jervin Noord, dat kan misschien wel net. Nou, dat heeft met name te maken, er is er van tevoren een hele lijst geweest van het moet allemaal snel in zekere zin. Hè? Dus ga je kijken bij welke gronden kan het die we een eigendom hebben. Dus dat is al leidend. Dus dan ga je kijken, nou, welke gronden hebben we dan eventueel een eigendom en zouden we snel kunnen gaan bouwen. Nou, dat maakt dat je al je opties waar het kan al behoorlijk innemen. Vervolgens hebben we gezegd van Nieuwehoorn bijvoorbeeld had theoretisch gekund, maar kijkend naar het aantal inwoners dat daar zit, vonden we ook wel wenselijk. En zo'n helemaal af. Op een gegeven moment kom je uiteindelijk maar op uiteindelijk 2-3 Nou is het vooral de vraag, hoe nou verder? Nou, op dit moment als college kunnen wij niet zo heel erg veel. En het besluit is genomen. Wat zou kunnen is dat er of op een gegeven moment weer een nieuw aanvraag vanuit Den Haag komt. Dan wel het COA. Dan wel vanuit de Raad. En zolang als die beiden niet gaan komen, dan kunnen wij op dit moment als college niet zo heel veel doen. Dus maar ben je is nou dicht? Even rust. Volgens nog, even rust. Misschien even op kou voor jongens, wat is nou wijsheid? Maar ik moet zeggen dat de brief van minister Faber afgelopen december natuurlijk ook niet heeft geholpen. Hè? Waar ze eigenlijk een soort stand van zaken weer gaf, waar de Heerenveen 1 keer op 0 stond. Terwijl wij conform de spreidingswet zouden moeten voorzien in 277 plekken. Ja, dat helpt allemaal niet. Dus de bal uit nou weer bij de minister? Minister zou kunnen zeggen, theoretisch, van dit is een tussenstand geweest. Als het moment, stel je voor, de oorlog in Oekraïne, Trump heeft beloofd van ik ga het oplossen. Nou ja, we gaan het zien. Maar blijkt dat Trump het ook niet kan. En het gaat wel door en er gebeurt weer wat ergs. Of welk ander land dan ook. En het trekt wel weer aan. Ja, dat zou zomaar weer kunnen dat we aan de bak moeten. Als Balk dicht gaat bij wijze van, dan tellen de aantallen ook weer. Dus ik sluit niet uit dat hij weer terugkomt. Goed zo. Zullen we nou wat vrolijks nog even nemen? Onleuk. Even afsluiten. Waarom net? Hoe zit die weekend eruit, Lut? Iets leuks. Nou, ik ga Jimmy karakter in heel rustig weekend hebben. Oh. Boekje lezen. Echt? Ja. Wat ook boek? Nou, dan moet ik nog even checken. Oké. Jasper? Ja, hetzelfde uitsliepen, denk ik. Ja. En de vrouw is erop uit, dus ik moet op Lea op de hoen passen. Ja. Dus dan mat ik verplicht haast voor wat stil zitten. Ja. Wat een zwierde taak. Lennart? Nou, morgen nog wat werkholmaatje en dan naar Skielge en dan even voor jou en 20 hoeden niks. En dan weer weer om met de boord deze kant weer uit. Dus het is een beetje vleeren dit weekend. Dat is het leven van een watereilander. Dat was dan, In ieder geval, dat is voor jou. Ik hoop vanavond even een keer lekker op tijd naar bed te kunnen, want deze week was kort. Ja. En morgen natuurlijk 3 punten scoren bij Heerenveen. We moeten tegen Sittard. Dus, weer erbij? Ja, daar ben ik vaak wel bij de thuiswedstrijden. Ja. Dus ik hoop dat we 3 punten kunnen scoren. En dus inlezen op het NK Belslied jaaien. Ja, heel goed. Tref ik jou misschien bij Jervin Fortuna zitten. Nou, wie weet. Natuurlijk wel live te volgen op Friesland om 8 uur. Ja. Wou ik je dankzij zo'n Lutje Kobi, Kasper Slotboom, Fide Fokkens en Lennart Geerts. Bedankt. Dit weer de Frieske week. Volle week ben je er weer. Hoi.